Heilig Pinksteren, uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In de avond van de eerste dag van de week, toen de deuren van de verblijfplaats der leerlingen gesloten waren uit vrees voor de Joden, kwam Jezus binnen, ging in hun midden staan en zei: Vrede zij u. Na dit gezegd te hebben, toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren vervuld van vreugde toen zij de Heer zagen. Nogmaals zei Jezus tot hen: Vrede zij u. Zoals de Vader mij gezonden heeft, zo zend ik u. Na deze woorden blies hij over hen en zei: Ontvang de Heilige Geest. Als gij iemand zonde vergeeft, dan zijn ze vergeven. En als gij ze niet vergeeft, zijn ze niet vergeven. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Kerstmis vierden wij de geboorte van Jezus Christus. Met Pasen vierden wij onlangs zijn opstanding en overwinning op de dood. En met Pinksteren vandaag dus vieren wij dat Jezus Geest, zijn begeestering, over ons, zijn leerlingen, komt. Dat is allemaal gauw gezegd. We horen ook de kinderen die rond dit deel van het jaar een heilige communie ontvangen of zich voorbereiden op een vormsel. Maar we merken in de bredere samenleving dat Pinksteren nooit de populariteit heeft gekregen van bijvoorbeeld Kerstmis. En toch is het nu voor het eerst dat in het verhaal van Jezus eindelijk vooral de leerlingen zelf in beeld komen. En ook dus wij. Het is juist met de leerlingen dat er iets bijzonders gebeurt in hun hart. Het lijkt erop dat ze elkaar beginnen te begrijpen en letterlijk verstaan. En dat mag een wonder genoemd worden. We zijn er nauwelijks van onder de indruk als we dat horen, maar eigenlijk is het in onze tijd heel moeilijk om elkaar te begrijpen, naar elkaar te luisteren en elkaar te verstaan. Want we vinden het maar heel gewoon dat we elkaar verstaan. En inderdaad, dankzij de taal en de computers en het wereldwijde web en onze telefoontjes kunnen we de hele godganselijke dag door met elkaar praten of indrukken delen. In veel opzichten zijn dieren ons mensen de baas. Ze kunnen sneller lopen, verder springen, zien beter, horen beter, hebben een warmere vacht, noem het maar op. En jonge vogeltjes schijnen in deze lente meteen te weten of ze moeten piepen om voedsel of dat ze juist stil moeten zijn omdat er een gevaar dreigt. Dat is allemaal waar voor dieren in deze lente. Maar een kat begrijpt niks van een hond. De merel kan moeilijk praten met de nachtegaal. Een menselijke baby kan aanvankelijk niks, maar leert heel bijzonder snel degene naast hem in te schatten. Herkent de stem van de moeder vaak het eerste en komt pas echt in beweging als zij begint te brabbelen. En de taal blijft een ongelooflijk ingewikkeld systeem. Als twee wiskundigen met elkaar over een vak praten, dan lijkt het alsof ze Chinees geheimtaal praten. En heb je ooit wel eens bij computerdeskundigen gezeten? Dan gaan we over de ene landgrens bij onze buren, dan zeggen we heel mooi Grüß Gott. Dan gaan we naar het zuiden, dan zeggen we als we weggaan adieu. En zelfs binnen de eigen families of in de eigen dorpen hebben we specifieke woorden die vaak de buren of de buurdorpen moeilijker of niet begrijpen. Maar vandaag een andere vraag naar een taal die iedereen verstaat. Vandaag is het de Pinksterdag, taal van de geestkracht van Jezus Christus en ook zijn begeestering. Die is in de eerste plaats, als die aanwezig is, te merken, te voelen in de directe omgeving. Dat vraagt ook moed en bekommernis. En vandaag vieren we het moment opnieuw dat ons dat duidelijk mag worden of blijven. In de voorbije eeuwen, meer dan 2000 jaar, is de geest van Jezus over ons land gekomen. Mogen wij die taal blijven verstaan.
Het enige wat meer begrepen moet worden, is ook het begrip voor God en de ander. En eigenlijk is die Pinksterdag, waar we morgen nog een tweede vrije dag nog steeds krijgen, prima moment in het kalenderjaar om daar eens even bij stil te staan. Blijven wij elkaar begrijpen en verstaan. En we willen vandaag vooral bidden dat die goede geest, haar vruchten, haar gaven over onze parochies en ons bisdom mogen komen. Amen.